In de kerk heb je natuurlijk wel eens discussies over mijn vak, vrij vaak zelfs, mijn vak en anderzijds het feit dat ik toch religieus ben. Ik heb mensen meegemaakt die dit allemaal leuk aanhoren wat ik zeg en toch zeggen, ja wij weten het beter of ja, wij geloven nog steeds letterlijk in de Bijbel van A tot Z, dus van Genesis 1 tot het laatste Bijbeldeel. Ik ben eigenlijk misschien wel eens jaloers op die mensen, want eigenlijk is dat natuurlijk wel heel mooi. Als je dat zo hard gelooft dat dat voor jou allemaal de waarheid is, ja helaas is dat voor mij niet zo. In die zin heb ik misschien wel eens meer problemen en heb ik er toch een weg mee moeten vinden van waar is de Bijbel de essentie van het Bijbelverhaal voor mij? Ik geloof natuurlijk heilig in de, of heilig, dat is een mooi woord nou, maar ik geloof natuurlijk absoluut in de opstanding van Jezus. Ik bedoel, zonder de opstanding van Jezus denk ik dat de Bijbel ook de vuilnisbak in kan, of in mijn geval de open haard, dan heb ik er nog wat aan. Dus ja, en dat kan ik dus bij wijze van spreken niet rijmen met de wetenschappelijke kennis vandaag de dag. Maar ook daar geldt weer, als we alles kunnen rijmen met de wetenschappelijke kennis, dan gaan we uiteindelijk geloven bewijzen. Ja, je kunt natuurlijk afvragen waarom heeft God ons niet gewoon het bewijs in handen gegeven, want dan hoeven we ook niet meer te kiezen. Maar ik denk dat dat juist de essentie is van geloof, dat je kan kiezen en dat dat ook precies het enige is wat je hoeft te doen. Je hoeft alleen maar die keuze te maken, oké? Want al zo lief heeft God de wereld gehad dat hij zijn enige zoon gegeven heeft, opdat een ieder die in hem gelooft een eeuwig leven hebben. Dat is mijn tekst. Dat is precies wat je hoeft te doen, die in hem gelooft. En ja, dat is wat je moet doen, heel weinig. En dat vind ik wel mooi en die opstanding van mij hoort er absoluut bij. En inderdaad, die kunnen we niet bewijzen. Gaan de biologen dan maar hun best aan doen, maar voor mij hoeven ze het ook niet te bewijzen, ik geloof hem al.